mij wel lijkt door je. Ja, dan toch naar de ereronde van de gasten die afspeling van de PC, dus nog grappig. Ik wil het van mij pikken en dan zo even op het moment dat het lijkt. Zo even op zaken van de zou al uit. Goedemiddag, welkom vanuit het Kidsfield hier in Weidum. Je joggen naar een bijzondere man, Jan Suijerveld. Hij neemt Arski als voorzitter van de PC. En hij krijgt hier een fantastisch mooie erehaag van al je raadkisters. Als we zelfs even zeggen over de finale die samen hier los is. De vrouw die ben al maar de warming up waren. Maar nog eventjes naar dit toch wel bijzondere moment. Daar is de keersvrouw dan toch wel weer goed in. Het eren van haar vastzitter. En de man die het initiatief ik neem had om de vrouwenspc 43 Ierlien, wat is de 43ste keer alweer, om die te starten. En ik had het idee dat Jan Suijerveld de microfoon nog even pakt. Dus liever nog maar even jaren wat hij te zeggen had. Ja, je bent dingen dat verwacht je net. Maar vooral niet van toen en van nou bedankt voor deze ere, mag ik het zeggen. En voor de eregalerij direct in vormen. Ja, dat zijn dingen dat ik in de stelste verwachtingen net toch. Maar we moeten nog maar even over tot de orde van de dag. Want de team, je denkt verder. Ik wil nog graag even de winnaars van 24 Ierlien naar voren hebben. En de famkes van Jesterijn die het NK gewoon hebben. Graag even naar voren, Claudie. Ja, dat is ik wel weer typisch Jan Suijerveld. Man die toch maar niet zijn snik in de stemmen afscheid neemt van de vrouwenspc als voorzitter in elk geval van deze organisatie. En het is een traditie om altijd de vrouwen die het 24 Ierlien de PC woon hebben, om die te eren. Ja. En dat gebeurt ik nou. Ik moet eerst even maar de glorie van de leer beginnen. En dat weer doen in de 94, dus het nog een uitnodigingswedstrijd weer. En dat je machine moesten bij de lampen. En ja, dan ging je soms ook hele sterke toeren. En je hebt een knappe toer, maar je hebt net direct tot de favorieten. Maar je hebt ontpopt in die dag tot een geweldig team. En dat begon met de opslager Hammy Westra, die dag koninklijk opsloeg. En daarna ik de Koninginnenprijs veroverde. Hammy, kom maar even voor de doorstap naar voren. Krijg je een bonte van uw voorzitter. En dan de voorrace. En op de boven stier ze Menke Dijkstra, dat is Björn. En dan stier in de kranten, zij verdedigen de bovenlijn als een tijgerin. Nou, daarom hij strook de prijs op. Menke Dijkstra, zoals Björn. En achterin zie je Yvonne Dijkstra, of Yvonne Postma. En in die jaren die stond hier van de beste achterin. En dat heeft de titel uitgeschreven. Want toen heeft een mooie, machtige bovenslag en daarmee pak je de prijs toe. Yvonne Postma, nooit van Wezen. En dan komen we nu
van de Heilige Glorie en de takkels van de keertsen. De vankers van de eerste rij die het NK gewoon hebben. En de eerste weer Nienke Pauw. Ik zou zeggen, Nienke, kom ik even naar voren. Daar krijg je ook even een mooi blonken en applaus voor het publiek. En dan de tweede patroon, dat weer Tori Kronik, hier van de 12. En door heeft ook heel wat werk verzetten die daar heeft gezien, want ik hier erbij. En daarna heeft hij toen de eerste prijs gewonnen. En een mooi blonken voor mij. En een applaus voor het publiek. En dan de tweede. Ze is inderdaad nog maar vanke, maar ze stier hier al voor 12 uur in het veld. Rudy Kraandijk. Mooi. Daarmee heb ik het nou signed. En ik draai me nou even om naar die kant. En ik voel me even vrij hier aan de patronen, finalisten en de skierstechter om zich even op te stellen. Maar die zegt naar de bestuurstenten. En dan mag ik Koops even het prijsvangstelijk inzetten, dan kunnen we het maar weer zien. Ze staan er gewoon op naar de finale van deze 43e editie van de Vrouwen-SPC hier in Weidum. De vrouwen die de finale hellen hebben binnen de favoriete patoeren de dreemde finale. Deze was de Sjen. Ilse Tuninga, Jeannette Winia en Manon Skeepstra. Ze wonnen dit seizoen al 8 van de 15 partijen. Deze in de oor zit het patoer van Nienke Sibrandi, Imke van der Leest en Marit Seinstra. Zij wonnen dit seizoen zo'n van de 15 partijen. Maar het is 16 partijen, want Auroene Snijn, wie het patoer van Tineke Dijkstra, die er maar de overwinning vertrok ook. Dat is wel een verrassing. Maar nou, dus de twee patoeren dus. In het reed het patoer van Ilse Tuninga en in het blauw het patoer van Nienke Sibrandi. Maar eerst het Frisvolkslied. Ja, de trennen bij Manon Skeepstra. Mooie beelden. Mooi om te zien. De emotie van deze vrouwenskatser die dit seizoen een dreig hier gewoon had. Een dreig seizoen. Ze viel dat zelfs als een soort van verbanning van de keertfilm. Nou, laten we daar eerst maar eventjes verder op waar we rondkomen. Dat toch wel haast tegen mij Afke Hielkema. Die staat dadelijk bij u ons coach. Zij is co-commentator, Joert. En ze neemt nou plak, want ze krijgt even nog een orenfunctie. Zo, hier is de microfoon, Afke. Ja, dank u wel. Voordat we eventjes naar die finale. Eerst eventjes hoe Jan Zuiverveld. Ja. Ik vond het wel een heel mooi moment, die krijgt even. Ja. Hij neemt Husky, is initiator van de Vrouwen-SPC 43e editie. Hoe belangrijk had hij een rol best? Nou, het is... Jan die is de motivator achter het vrouwenskaatsen en met name achter de dames-PC. Ja, en die heeft het hier in Weidum van me gekregen om mooi een hele club mee gewoon een prachtig mooie wedstrijd te zetten. En dat het er volhouden. En elke keer een beetje uitbreiden is, maar tot wat het nou is. Nou ja, dat is juist hetzelfde. Het publiek zit draaien dik op de tribunes en we maken dus op voor een mooie finale. Dat is mooi Sievertjinste. Ja, vind ik wel. Hij heeft, wat ik zo mooi die hele groep hier in Weidum, heeft hij ervoor zorgen dat het steeds zat het hier nou steeds. En de BM als media ben daarin sprongen en het dat erop kregen. En wij als vrouwenskaaters natuurlijk
het PC-gevoel kennen we nou ook helemaal. Dat is mede namens Jan. Ja. Ik geef er zelfs even een snik in die stem. Het rekkertijd dus best. ik. Ja, nou ja, goed. Ik heb hier 15 jaar keertje mochten. En 15 jaar wie Jan, de man die dit hier mooi organiseerde. En het je gewoon, ik heb hier hele mooie successen gewoon. En hebben we hier altijd zuiver huis thuisvield. En dat viel gewoon, dat viel ik nou weer. En dat vind ik gewoon, dat is mooi dankzij Jan Zuid. Ja, dat rekkertje dan vanzelf. Ja. We beginnen trouwens nou met de PC. Dit is de eerste slag van Nienke Sibrandi. En die bal gaat voor Boppen. Aardig rekken, terug Manon Skeepstra. Ja, en gewoon wij introduceer ik de co-commentator. Maar ik vind dat zo haast een belediging wezen. Want ik zie ze toch maar even een mensen die maar luisteren en net zo vaak naar het keertje joggen. Olve keer PC-winnares en olve keer Kening en 50 keer Martin. En ik heb er die nog even van, olve keer, dat klopt hè? Ja, en dan zou maar voor jou een keer verlend zou maar wel mooi. Een knipje dat snap en ik, mooi even kniezen achter. Maar goed, het is inderdaad 50 keer Martin en 12 finales en 11 keer woen. En is mooi opslaan. Goed opslaan. Een lietskeertje die toch nog eventjes keert weer terug. Nienke Sibrandi. In het reet dus. Het parcours van Nienke Sibrandi, Imke van der Leest en Marit Seinstra. Die laatste is de jongste van dit parcours. 1 keer tredde, Sibrandi 1 keer tweede. En Imke van der Leest, die had hem al 3 keer woen. Imke van der Leest, de Farise van dit parcours. Had na deze PC ik op. Is zij een beetje de motor van het parcours, mag je dat zo zeggen? Nou, ik heb een interview van een vrouw Jet en die zei ik heb het interview van mijn Imke in de Leeuwarden Krant lezen en daar zei ze van we hebben gewoon een heel leuk parcours mogen hoor en eigenlijk net een leider, maar zij weet het speeltje nevens Imke gewoon heel goed uit te buiten en ik ken Imke ook nog van een keertje en zo'n keertje is dat ik, dus dat is wel hier van het tactiek, zeg maar. Ja, want ik zit even te denken, welke vrouw die hast hier op het die op veel zin maken? Imke en... Imke, Nienke, Nienke Sibrandi. Ilse Net, Manon. Manon Skeepstra natuurlijk, ja. Skinner Fjouwer eerste trouwens op dit stuit. Skinner Fjouwer. Skinner Fjouwer eerste, dat zou wel heel grappig wezen. Skinner Fjouwer zelfs van het parcours voor Ilse Tuninga, die er vond ik maar een Skinner site van maatje. Ja. Ben jij licht favoriet? Mag ik het zo stellen? Ik weet net hoe het op dit moment precies de aantal lezen van oerwinningen. Dat kan ik je vast vertellen. Oké. 8 keer het parcours van Tuninga, 7 keer het parcours van Sibrandi. Nou ja, dan kun je net echt van een favoriet spreken. Dan heb je de 2 favoriete parcours nou in de finale. En de pikstart is mijn Skinner zoals nou voor Ilse die. En als ze nou die laatste keer nog behouden ken, dan zit ze helemaal goed in de wedstrijd. Nou, laten we maar even Sjen bij die zelfs net al te dikke keerts in het voordeel dus eigenlijk van het parcours van Sibrandi. De opslag van Tuninga net verkeerd, maar het laatste tikje is er genoeg voor de vrouw Udrorip, Imke van der Leest. Die de PC dus al 3 keer woen en Joet dus afscheid van de keertspot, of in dat geval van de PC. Ja. 6-2, maar nog altijd wel de 6-2 dus de vastsprong van het parcours van Ilse Tuninga. Nou, Joutse Ilse en Hilse Dronte vind ik voorin, maar goed. De verbeste opslag dus van Ilse Tuninga komt nou voorin strak, maar ik oeten. Dus nog geen botje, 6 fjouwer, nog altijd wel de vastsprong van het parcours van Tuninga. Marit Seinstra, goeie wallball, keertstrik. Ik ken eigenlijk alles op het gebied van keertsen wat dat betreft. Ja, sterk. Wel al round trof ik. Ja. En Tuninga die van de tweede keer beziekje maar om dat eerste bordje te pakken. Je had zo'n beetje minder rond de voorin, Imke, dus. Kun je die retourneerd worden door Jeanette Winia? Nee. Nou ja, 10 centimeter misschien. Ja. Dus een dikke keert. Dus ik wil de mogelijkheid van het parcours van Sibrandi om 6 te komen. We hebben nog net een heel soort spanning, jongen. 1 keer 4 gelijk, 6 gelijk. Ja. 1 keer 4 van jou. Maar voor de rest wie in het vooral van deze 2 vrouwen, de finalisten, een eenzijdige wedstrijden. Ja.
Nee, Dus- ik denk Ilse die moest in de tweede omloop in het parcours wat ze die toen de vorige week of afgelopen week aan Iceland had. Dat is ik een trainingsparcours. Dus Tineke Dijkstra. ja, dus ik denk dat dat op een heel mooi moment komt is dat ze even wekkers scoren binnen, zeg maar. Ze moeten er nou maar eens in de 4 weersten van. Dus dat had ze natuurlijk wel wekkers maken. Nog voorin. Nou, maar nog Scheepstra voorin, en net Winia achterin. Daar komt de opslag van Sibrandi op die 6 fjouwer. En die gaat rot in de poppen, maar je de kweer. Ja, zoals gelijk. Het scheelt een lietse meter. En dus die spanning werd eigenlijk een beetje op ziek binnen naar de Sedai. En ja, Ik vond net een rare bal. Op zich. zij is gelijk. Dichterbij. Dus van een skinnersijs vastsprong. Dit is Manon Scheepstra. Dan stapt ze weg voorin. Stapt ze weg voorin. Ja. Het is heel vers naar heden, hè? Sibrandi. Ginkeerts, waar krijgt het eerste bordje. Sibrandi brengt hem weg voorin. Stapt vierde het perk uit en die gaat kweer. Ja, correct. 10 centimeter, maar dat is genoeg. De bal gaat kweer en dus is het van Maar Skinnersijs. die meldt dat ik even zie. Ja, die wil het weten. En logisch. Skinnersijs voor. Een rare knapper voorin. Dus 1-0 in het voordeel van dit parcours. Dat is een tikkie. En Zo. dat tilt hun direct even datzelfde tikje wat zij krijgen, tilt hun op. Voor nog even de gelegenheid de boekmaats om de prijzen van de verlattingen om te roepen. Dus dat in de loties bij de hand pakken willen. Ja, dat is ook belangrijk. Hij is nog lotten. Nee jong, nee, maar ik moest me hier melden, dus ik Oké, heb geen gelukkig. lattenkaart. Oké. Weer een soort romte van Manon Scheepstra. Nou, misschien ietsje minder dan die is correct, maar wat zou de reden daarvan wezen? Die romte, ja. Ze stapt nou op 14, hè? Nienke het net, ja, ze is de gauw, Ja. joh. Ze is vast in de gauw. Nienke had net een hele strakke bal, dus. Maar goed, ja, ze zullen hier een reden voor hebben dat ze dit zou doen. Het lijkt als het Nienke er wel aardig werk van om ze hier te krijgen. op de grill doen. Maar En dan hebben we 115 zalm. nou krijgt ze een hele orenbal en nou stapt Jeannette voorin. En dan heb je nog de kabel. En eerst vastsprong van het parcours van Sibrandi en Ian Keerts. Verder dan niet op de Telegraaf. Mochten we die prijzen hebben, dan kunnen we in de bestuurstand te komen. Zet zich even op social media, dus dan kun je het later even tot toezicht zien. Dank u wel. En de opslag van Seinstra. De bal komt weg voorin, maar Best staat er opslaan, in. best opslaan. Ja, komt er geen stuit aan. En de skin eerst en de skin 2 vastsprong van het parcours van Sibrandi. Gaan we nog even tijd om de road to the final te omschreeuwen. De parcours van Ilse Tuninga hier 3 wedstrijden nodig. Het parcours van Sibrandi 2. Ja. Dat scheelt vanzelfs wel. Tuninga die won in de eerste omloop maar 4 van de 2. Zij is fjouwer van het parcours van Yildau Swering. Wie 2 gelijk, maar daar komen ze makkelijk uit. En had ik in eerst meer fortune. Nee. 4-0, 6 gelijk Tineke Dijkstra en 4-0, 6 fjouwers in het parcours van Anna Berber Seinstra. Sibrandi die won maar 4 van Mingen en 6-2 in de eerste omloop. En in de hele finale maar 4-3, 6-2 van Roelie Kroondijk. Tje, vertrekken, ja. Dit doet Manon Scheepstra goed. Slaat die bal moppen. Ja, hoe groot is dat? Nou ja, voordeel dat je een wedstrijd minder spelen had. Nou wist, iedereen kletst dat een beetje als je een eigen voordeel daar. Als zij van we staan in het laatste blokje, dan zei ze naar de finale of naar de latting van ja, dat is wel lekker, want dan hebben we even stilstaan. En het parcours wat drie keer ze, maar die zei van nou dat vind je wel lekker, want ik heb wel lekker trokken. Ze wist dat is ja, dat zou het eigenlijk net zo heel vol, vind ik. He, als hij nou een voordeel uit Hellimast om 2 keer te keertsen, ja, dan is er iets lichamelijk, denk ik, of ja, Fysiek, ja. fysiek, precies. Nee, ik en zeker maar zo'n list, daar maak ik net zo veel uit. Oké. Vind ik, maar We zeggen, ik weet niet of het zelf weer opvallen haast, maar wij zeggen dik omdat de camera erop inzoomde. Manon Scheepstra, tijdens het Fries volkslied, maar een traan op haar wang.
Oh, oké. Mooie Oké. emotie natuurlijk, dat kan ik wel zo'n beetje blij ben in de finale staan. Ik wil net de volle suggereren, maar dat zult toch echt krijgen haar mooi haar aparte seizoen. Dat ik het samen opschreeuwen. Hast je wat van mij gekregen? Ja, wie net. Wie Ja, net. hoe was Dat dat kan ons? haast net mist hebben. Ja, daar kan we een heel soort toe speculeren wat haar dan op dat moment even rekkert. Oei. Je bent even een als je net weer niet, ja? Daar is er. Ik Dus kan de me keert voorbij? voorstellen dat ze in gedachten even bij haar paken wie niet haar grootste fan wie. Ik weet het net. En Ja, dat Paak is soort er haar net vregen met een Ja. oude tijd. Het verhaal van Monon Skeepstra is dat zij dit seizoen keert ze woe van het parcours van Huzum. Maar omdat zij vonden de keertsboen net wennen in het juiste deel van Ljouwert, moest zij volgens de keertsboen eigenlijk keertsen volgens de postcode van het parcours van Gautum. Ja. En de drie zelfs een protest, boycott, het Safiri stal je net kwam van de orenfraaien. Ja. Ja. Dat had ze letterlijk van uitlijn wel rekken. Ja, en logisch. Hè, Is als die voorstellen dat het haar rekt? Ja. Ja, tuurlijk kan ik me dat voorstellen. Westapslijn van Manon. Ja, voor jou gelijk daar terug te staan. Het is geen eerst dus van het tour van Sibrandi, maar voor jou gelijk nou. Ja, er best een groep dameskeertjes mogelijk hoor. En op het moment dat dit dan vanuit het damespeloton nodig blijkt te wijzen om een situatie te stoppen, ja, dan keert die keertje maten en keertsvriendin en keert die er echt aan. Ja, tuurlijk, dat komt uit om. Nou, snapt het toch wel dat die orenfraaien dat die zijn van ja, hallo, dit kind net. Ik wil me hier de vingers eigenlijk net te Nee, ik ga terug. Roelof. Ik vind er van alles van, maar ik vind het nou net het moment om dat er nou te hebben eigenlijk. Komt ik omdat ik een rol heb in de KNKB, dus Ja. ik hou mijn moeder daar liever een beetje om. Maar natuurlijk heb ik het volgen en ja, dat is eigenlijk een strapwest van het hele dameskeertje. Zo ik het wel nemen. Dat Strop, dit, dat- een strop, ja, ja. wist van, ik van het NK zelf natuurlijk. Dit het vrouwelijkskeertje net in een heel gangbaar daglicht zetten, zeg maar. Dus ik in dat parcours van Tunica we weer opkomen. Dat komen ze ik, want dit is een goede Best zitbal. op, Komt best toch op. van skinnen voor jou, waarom mij een 6 voor jou vastsprong en daarmee pakken ze toch het bordje. Zijn wie de comeback er in de eerst van het parcours van Sibrandi, alweer dat 6-0 zelfs. Nou is het dus 6 voor jou en zit de wedstrijd weer in volslijn leaguewicht. Is het een eerste league. Ja. Doorzuist, ik heb een functie bij de KNKB. Is het was dat dorst? Ja, ik coördineer de Keertsacademie. En de Keertsacademie die zorgt ervoor dat er opleidingen verzorgd wordt voor nieuwe trainers, voor nieuwe scheidsrechters. Bestuurlijk bieden we wel eens die en oren. Dus ja, met name in het opleidingsstuk van onze technisch en vrijwillig kader, daar hou ik me mee bezig. Technisch en vrijwillig kader. Ja, mooi zo, Ja. Het ligt al een echte bestuurder al, Afke. Nou, wist ik toch het van de gymnastiekbond ook het ik. Dus ja. Maar hoe komt die link eigenlijk? Wat ik me voorstel, dat de meesten denken, hun gymnastiekbond en de Kirsten, dat had allemaal maar Ja, te nou ja, krijgen. vacature. Hè. En, Ja. daar heb ik toen op Mardi een goede tretje fitje in Jelien alweer. Dus ja, ik heb het daar heel bot met zin. En in de tijd van Geert Faber, die leert dat op een bepaald stuit. En die zegt, goh, wij hebben een vacature bij de Keertsbond, voor de Keertsacademie. Hoe zou dat erbij pakken kennen? Nou, dat ook wel. Dus ja. Inkids. En Tunica die nou opslaan. Nee, Manon. sorry, is Manon. Ja, Ja. Manon Skeepstra. Zegeltje van de bal. Inkids zelfs. Skeepstra ver voorin bij Imke. Maakt er een dikke keers van. Of kan het retourneerd worden? Ik nog een keer. Ja, maar die staan mooi. op kreet. Zo. Net? Nee, Nee, hè? nee, ik kreeg net. Mooi. Een keers dus. Zo vlug als water, die Marit. Twee keertsen, wisseling van kant. Je zag nou ook weer tussenspel. Is dat eigenlijk een beetje het voordeel van het vrouwenskeerst op het mannenskeerst? Meer tussenspel. En dus misschien wel zelfs wel leuker dan bij de Sjen. Ja, dan Ja. mag eigenlijk jas in zijn nou natuurlijk. Ja, het vrouwenskeerst, natuurlijk vind maar- ik dat mooi. Ik ben op een PC-west, op een heren-PC. En ja, inderdaad, juist dan dat er een heel soort boppenslaan wordt en dat er heel soort op directe winst keert wordt. Nou vind ik dat Jirik wel heel dit wat meer komt weer. Een mooie bal, die geeft Jirik het liefst hoe de bovenlijn heen. En ja, het is de vraag of dat altijd het goochenste is.
Ik zei van net, maar goed, ja. Het wordt minder tactisch keers, het wordt meer fysiek Nou, keers. ja, vind ik ook. Ja. Soms kun je denken van nou, dan vraag je dat de opslagen van de bal al komt, maar je maar een keertje van. In Nou, plaats van die bal dat- door de boppeling te houden. Roelof, dit is precies wat Oké. van ik vind dat keert het beste keert voor een kind. Om gewoon nooit te denken van goh, wie is nou de beste schakeling op de toer en hoe schakelen we die nou ooit? Hoekie, zei het Manon Scheepstra. Oftewel, keurig die bal van Jeanette Winia in de hoek. En dus de vastsprong in de partij weer van het doel van Ilse Tuninga. 8 keer woen dus. Nou ja, Leeuwen precies dat hij licht favoriet binnen. Al weet je dus dat het oor op het Tour de Saint had. Het zit dus heel dicht bij elkaar hoor. Ja, ja. En dan hebben ze nog een liedje keert. Dus Ja, dan kun je hem uitbouwen naar misschien nou, wel een fjouwer. een Ja, fjouwer. zo'n season. Ja. Nienke voor, dus je zo'n season van hij komt nou achterin, maar Ik ben benieuwd wat maar het zijn dat ik denk. Zo zou dat zo tactisch de meest logische KWS. Nou, plot nee. voorin. Net dus. nee. Ze moesten En wel het dan risico ben- nemen natuurlijk. Ja. Maar dan, Maar dan ben ik benieuwd waarom had ze Nienke dan verkeerd zet. Maar ja. En dus wel die fjouwer. Een eerste league en misschien een fjouwer in het voordeel van het doel van Ilse Tuninga. dus dan stapt man om even voorin bij de opslag van Nienke. Dat is weer. Daarbij zo over het algemeen dan vaak een soort rondtelid en dan naar voren daar rint. Ja. Haast het perk uit. Nou, dan komt hij achterin Mooi bij dik Jeanette achterin. Winia. Zo, dat is mooi dien, mooi dien. Lietse keert. Dit is toekeerd. Ja, wist Toeker. vind ik wel. Nou, zij houdt een hele bal achterin. Jeanette die krijgt hem uit het perk, maar net heel makkelijk. Zij hier steeds ik score in één keer die 2. Maar ze laat een keertje en ze zwaren ervoor dat ze haast niet perk liet keert te pakken hebben. Ja. Van de Lees die even onjouwt. Iets meer naar binnen daar. Nienke Sibrandi. En de opslag nou van Seinstra. Achterin weer bij Scheepstra. Ik het haast onder terug, maar ik kan hem nog wel uitbrengen. Oh, mooi. Maar het was net altijd dikke keertsen. Knap nog goed krijgen hier. Maar dit zijn 2 kansen voor het parcours van Nienke om die fjouwer gelijk weer te pakken. Goed, dat zal Ilse die wel hoor, zo denken. Dit is Jeanette Winia. Hier maar de hierbaan om. Een goede kist, maar ook een goede volleybalster. Ze zit dit seizoen van het eerst bij VC Snits in. Dat betekent dus dat ze speelt in, op het hoogste niveau, volleybal. Vanaf volgend seizoen toch? Ja, Of, ja. ja dat seizoen, nou ja, dus ze binnen Nou, dat ze binnen al wel los. nou, ik geloof dat ze nog, kijk naar de PC, dat ze dat vielen weekend zei dat ze los gingen in mei het seizoen, de Qatar-ring. Ja. Oktober had ze de eerste wedstrijd in elk geval. Ah ja. En VC Snits draait natuurlijk eigenlijk altijd poppen in mei in die competitie. Meervoudig Nederlands kampioen. Is Sliedrecht-sport hoe het algemeen in de laatste hier de topploeg. Dit is Scheepstra bij de Lietse Kids. En ik het kweer, ja. Ja. Ja, Dat kind er dan mis, maar Imke van der Lees in dit geval. Lekker te worden goed. dat denk ik. Ik denk dat zij... ja, misschien dat er haar krijgt wat hoe de holle waai draaide. En ja, dat ze net rustig de hond erachter krijgen kent het. Nou ja, mooi. Dan hoe je er maar een tikkeltje in de hond aan. Mooi die gang die erin zit en dan spat er zo weer. Dus kinderen zij weer. Ja. Dat die het in het eerste is ik. Toen Jogens het eerst toch nog vod. Nou, net altijd dikke Kids en Ilse Tuninga onder de opslag. Dit keer achterin. Seinstra gaat die Ja, bal voorbij. mooi. Keurig tussentrog. Goed dingen. Kids voorbij en Seinstra. Maar die denderen, jongen, die bal van Ilse, hè. Het is zeer snel ik dat Marit er nog wel moeite nog hier om de waai te krijgen. Die Dendrië. Ja, die denderen, jongen, ja.
Ja. Wat is dat krek Dendry? Nou, die ging heel uit. Maar goed, als ze wat willen, Imke die dan maat hield ze van de bal. Voorin dit keer. Een keer een aardig retourneerd worden. Kijk net onder het perk, nee. Ja, keurig. Zijn strakeert hem nog. Zo'n zei ze 12 meer verriel ze nou, maar die liet ze keert. Ja, deze keer die mag wel eens wel voorbij. Lietse keert, wat is het? 6 meter? 4? Ja, 5, ja. Zo'n zei de keek mooi weer in het begin in het perk starten, maar na je eerst. Dus dan doe je goede zaak. Ja, het eerste bordje weer is voor hun, maar nou 3 ze maar 12 meer achter te komen. Dus moeten ze wat betinken. Alleen nog Imke voor. Dicht bij de kids, Imke Ja. van der Leest. Hopen dat... Nou, dan kan maar nog naar kleermaatjes, denk ik. Nienke kende maar regenbal. Die zit ik allemaal de haken op een kweer, dus die zullen daar wel verwacht zien. Sieberand die op die 6-2 heeft staan. Nee, voorin. Mooi. En gaat makkelijk voorbij. Sterker nog, Eerste gaat zelfs mooi, boppen. Mooie uitslag van Sinet Winia. Net al te volle te dwangen in deze partij, maar is die er toch even. En dus de vastsprong 12 miljoen voor de vrouw hier in blauw. Nou, laat Ilse even nu Ilse goed Turinga. zijn gravel dat er keerts wordt volgens mij. Wat zou het stinkt? Ilse kennende zullen ze nou onjoen hebben van lezen keerts. Maar Op Sieberand die van de opslag had herinneren. ja. Want die is een stuk minder dan die van Marit. Nou wist ik, Ilse kennende die wil graag keert zo volle mogelijk keertse maatjes, zo volle mogelijk opslaan. Want dat houdt haar natuurlijk goed in de partij. En opslagen die het alleen maar bovenslagen om een krijgt, die komt nooit een keer in de partij. Of nooit een keer volle moeilijker. Tik je het zien on en dat is ook een Zusje, nachtwijze. mooi. Keurig die maar het. Dat een glimlach ik op het gezicht. Ja, die is ik terecht, vrij natuurlijk. Terecht. Als ze komt van naar bovenaan, hè? Ja. Atleet. Ja, mooi. Ik net benauwd om te vallen en even te doen. Het scheelt, wat zult wij? 20 meter? Ja. Maar ja, alles wat wij nou vinden, dat is natuurlijk heel makkelijk van onze kant. Van doen nou dit, Tuurlijk. doen nou dat. Nou, maar dat is mijn vak, Afke. Oh ja, Want ik dan- lezen hoe het maakt. Ja. Ja. Nou, dat net, hè? Nee. Ah. Nee. Dwan alsof, ik kwaliteit is ik altijd. Ja. Ja. Dit zijn strafwerp voorin, maar te 4 voor. En dus 12 miljoen en Skinner 2 alliër in het voordeel van het betoer van Ilse Tuninga. Dus wat er vanzelfs wel zwaar is dat als ze die 2 eerst niet vlen hebben, dat ze dan net heel dol vot rennen. Goed, 12 miljoen Skinner 2 nog geen paniek voor zelfs. Nee. Zijnstra, een keer achterin. Achterin nou. Oei, Oeh, kijk, net keert best worden. wel. Oh, oké. Dus een dikke keerts, een lietse keerts en een dikke keerts. Ja. Nog altijd goed waar hier weiden, maar eigenlijk de hele dag hier in Rijnhoorn. 3 gaat wel wat opstaan met wat donkere wolken, sorry ik, maar Weer. dat deed toch. Dat is toch geen 3 Nee, in de vind wolk, ook. Roelof. Misschien moet je even een glasje drinken. Zo, hier. Tje, even een koelijs bij de Even coach. zien, zo. Ja, Nee? oh ja, Dan nou, vies ik dat- vind dat geen Nee, 3. nou, oké. Nee. Waarvrouw afgehield maar zei dat het net Rijn gaat, daar houden we haar joh gewoon. Nee, het valt mij op maar niet, hè. Dat was een mooie finale. Net Rijn, simpel. Mooi voor. Niets keerts. Imke dagen het wat uit, die begint wat te
En de opslag van Manon Ja, voorin. Makkelijk voorbij. Geweldig. 2-2. Hoppakee, side. Imke van der Leest. Ja, Vierste het is mooie er bal zelfs wel voor even zijn nedig. verkeerd, hè. Had hem 3 keer woen, Imke van der Leest. Dat is wel een mooie riege. Ze had hem namelijk woen in 2010, 2012 en 2017. Ja, ik lees Hier in de kreeg de 4-4. krant. Ja. Ja. Dus zij moet eigenlijk nog 3 keer terug. Want ja, dan is het 2022, dan win ik hem nog een keer. Ja. Wat is nou 2000 en zo had hem op. Oh, shit. Even Ja, ze wisselen. Ja. Verkeerd. Ik ben benieuwd dat Ilse er roos van wordt. Nee. Best. Nee, oh, Kit Kreeën. Wel fantastisch rekken toch, maar het zijn nou ja, ik ben een fantastisch iets delbandje misschien, want als je Ja. fantastisch weer, dan kom je de boppen. Als ze probeert hem zelfs nog boven Hans eruit zien. Ja, sta leeg. Ja. Ja. Maar hij is voor Ilse. Dus 12 miljoen en 4-2 in het voordeel van het doel van Ilse Tuninga. Hoe is er weer roos aan? Imke van der Leest nou weer voorin. Nog altijd bij die opslag van Ilse Tuninga. 4-2 voor dus in het eerste, dit keer achterin. Best op. Een aardig rekken. Mooi Toch, keert, ja. maar dit Zijnstra maakt er een goede keert van. Mooi werk van beiden, want dit weer Ja. echt een hele strakke tusseninse bal. En ze laat hem rustig nou ja, te richten haast van opslag. Dus keurig. Tjö, nou is Ilse weer van de bal hoor. Had Nienken die wat willen, dan ja, moet ze dit zien te creëren, denk ik. Want ja, Ilse van de bal al, Ellie. Ilse van de bal, ja. Manon Skeepstra dus. Weer onder de opslag. 4 keer de PC al woon. Waarvan ik 2 keer de kening. In. En Best goede op, opslag best is op. van Manon Skeepstra. Yes. Wow. Ik net naar Zuiden geweest. En Zijnstra. Ja, ja, best op, ja. Haar vriend Daniel Liesiger zul je toch ik wel wijzen. Even zelfs ik meervoudig PC winnaar bij de Maaien. Hij zit achter het perk. Als het maar voelt. Even op achter. Ja, nee, is de Ah, ja. jouw wiest. Ja. Zwart shirt, zwart Man petje. van, puur passie. Ja. En Nienke Sibrandi zit dus achter. 12 miljoen en 6-2. Ja, dan kom je op 3 om in. Dan ga je zelfs wel een verschil van 2 is. En als er nog wat kin. Achterin. Best op, best Ja, op. te lang net op daar. Best op, laat hem net heel rustig deel. Ja, goed hè. 6-4. Ja. Het wordt echt wel om mijn eerste keer. Het is wel, het zou nog niks wat weet je de partij winnen gaat. Ze willen nog net wat doen. Punt. Nee. Dus en dan zou je draaien om hier, ik kan het zo heel vol. Hier is hij, Daniel Liesiger. En hier werd Nienke Sibrandi op opslag. 12 miljoen achter, 6 jaar achter. Is gedekt. Goed, goede opslag. Maar dat wie ik op een dikke keert. Nou, alleen het opslag van de verbeste opslagster van het parcours. Dit keer voorin strak, voor maar een te heel- vier voor, te vol risico. En de eerste kat. Ilse die wordt er even wat spanning uit. Ja, draai om in de vastsprong. Ja, die heeën. En Van der Leest die de val je toch even op hebt. Zij voelen maar wel, die hoort het wel vrij nog net. Nee jongen, dat speelt het al helemaal vanzelf. En als ze wat willen, dan is dit wel een hier dat ze hem nou ja, zo'n de verhoudingen wel winnen kennen. En dan ik verzin niet zo'n het seizoen. Maar dat geldt natuurlijk voor Ilse en die ik.
Ja, van tevoren echt de 2 favoriete toeren. En dat is het hele Sunolsjen. Ja, Deze mooi, guy best dus op ik. keren. Onder Hans ik Oh. mooi uit. Traumien en Ian Keerts. In de opslag dus bij Marit Seinstra. Manon weer stieft in de kwee, jongen. Waarom doet ze dat? Ja, ik denk omdat ze hem achterin verwacht het, maar... Ik ben het, maar het Marit hem daar nog net delen, maar goed, het zal haar zelf wat meer... Oh, zo, daar is de eerste. en Nee. Boeten. Traumien, Skinner 2. Tja, nou begint ze en ik wat meer te roeren. Hele mooie start, hartstikke idee. Ja, en terecht, dat heb ik. En opslag weer van Marit Seinstra. Die krijgt dus Boeten. Nou, Nee, voor weer. 1 en 2-2. 2 van de Leest. Rare bal. Punten. De Maar komt punten ze hard van geslagen in de rondte. Tuninga 2 gelijk. Als je net stiert dan wel, maar het net in de gaten de Manon nog net stiert. Nou, Wol, Ja, de wand goed. En dus de kans voor Seinstra voor opslag. Traumien in achter, 2 gelijk. Nou, heeg oei, achterin. oei, oei. Te makkelijk? Ja, weg. Ja. Ja, vis te mooi. Vleenen, boppen. Dus als de mooi komt, hè? Ja, dan is het, dan heb je er net een heel soort werk van om hem er dan mooi in te rennen en er publiek in te jaaien. Maakt het zo'n bal nou zo makkelijk om die bal. Nou, wist, zij stiert nou, ze stiert het in de kwee jongen en hij dwarrelt krek voor haar komt er del. Dus ja, dan bent een peer grote stap en dan kan een nap het zien jongen. Ik heb Daniel, ik zeg het beste haal, ja dat wie ik zag. En een fjouwer. Nou, maar een moeilijkere bal, Jan. Dan, nou, voorin bij Jeanette Winia. Niet Ja, dat gaat niet je niet een lelijke hoe in, hè? Dat goed keert, dat scheelt toch wel weer 20 meter. Zuchten en steunen hier ik. Sibrandi. Want shot ik dat ze het wel een beetje uit handen jouwen, ze staan er gewoon. Traumien en Skille Fjouwer. Fjouwer 2, sorry. Traumien Fjouwer 2. Als het nog fjouw gelijk wordt voor hun, of als het fjouw gelijk wordt, dan is dit eerst ik weer hier. Pieter van Althuis bemoeit hem direct helemaal mooi. Omdraai die bal. Dat is toch eerst dat Pieter van Althuis dat weer. Ja, dat ja. Ik heb merkende stemmen zelfs. Ja, Omdraaien zou het iets in de verhouding. omdraai die bal. Ja, het publiek wil roet hij ik wel krijgt wat. de bal mooi. Ja, hij wil ik dat wat spanning in die wedstrijd komt. Dat komt me zelfs ik voor. En dat ken ik nog wel. Maar dan moet het gewoon wel gebeuren. Traumien, Fjouwer 2 kids op de middellinie en de opslag van Manon Skeepstra. Voorin bij... Nee. Oei. Komt er net. Ja, hij ze het hem. De toch goed kids, toch Manon Skeepstra. Ja. Nog eens een dikke keer te verdedigen. Hiels en die. Alles in het voordeel van. Ja, PB'tjes voor de bobline, dus beide vrouwen. Ik daar op de line en de opslag. Opslag voor Ilse Tunica. Maar het voorin. Ja, wisseling soort in het perk. Nou, voorin. Ja, nee, komt te lang net. Fjouwer hem in. Ja, dat is toch een flink wat nou. Fjouwer om in. Ja. We hopen zelfs op die spanning in die finale, maar die is er nog net. Wat maakt het tot nou het verschil af, hè?
Nou, als je, ja, het parcours van Ilse, dat weeft er krijgt wat meer, maar ja. Ze kennen al net om een jekje. Dus er zijn wel punten in de eerste, dus, maar ze kennen nog net de eerste genoeg verschil in. En mooi wordt het bij Ilse die heel goed zoeken. En hun zakje langzaam maar zeker een beetje voort. Ze hebben even een paar mooie slagen nodig en dan kunnen ze direct zelf niet zitten. Ja, ze doen altijd goede kids in Ilse Turinga. Dus ja, maar het zijn ze er Zuid-Ho. Net als mij, jongens, dat zijn van deze bal doet. Uit, maar... Okay. Dit is prima, een mooie dikke keert. Ja. Dikke keert, gewoon een mooie middeline keert. Maar goed, Manon slaat ik prima op. Dus hij is de eerste van de bal en dan kruist het volgende kanon, kruist hij hoe die steen. Dus. Als Nienken die zijn de zoek nou het left bij de opslagsteam. Opslag van Scheepstra, strak voorin. Oh, maar ik knap Uzer. Rol het krek net hoe de poppeline. Nee. Als je nou met z'n zien laten dat ze er achterom willen. Ja, in een hele dikke keerts en in een aardige keerts. Ja, kom eens. Kom eens. Ja, die kan ze maar even zelfs wel pakken als je maar 4 om in je nacht staat. Eerst de eerste kids. En die luidt een meter orrel van de middenline. Zijnstra heeg achterin. Scheepstra. Best uit. Kun misschien nog waarom slaan we er terug? Nee, het is te moeilijk. Ja, best opslaan. Goed dien hè, Trommel Scheepstra. 4 om in, skinne 2. Dit perk is onthoud daar haast net te verslaan. Nee, er moet wat oors richting het perk. Dames, Jan. Om wordt er onjong. Wat zou je dan? Om wordt er onjong. Romein, Skinner 12, alleen het voordeel van Patoe van Tuninga. Best op. Hele mooie opslag van Sibrandi. Dan ben je het voesten in de vertrouwen loft net en de kwijt, hè? felicitaties van haar Patoegenoten. Dan ben je het vertrouwen echt net kwijt. Zo'n platte bal op zo'n dikke keert, heel best. Dit kan ze wel broeken. Hier 2-2. Nou. Zien als ze weer omkomen kunnen. Fjouwer om in Twak League. En dit keer een hele hege bal Mooi achterin op, bij mooi op. Jeanette Winia. Dit bal richting de boppen. Maar kan ik weer omkomen? En weer om. Ja, Oh. te makkelijk. Rocht op Manon Scheepstra. En die slaat hem niet waar distantie dan toch nog boppen. Dit soort slagen komen we binnen. Ja? Bij Marit nou ik. Een geweldig mooie kans op boven en ze slaat hem precies bij mijn onweer in de wand. En wat Jos dan nou om Marit Zijnstra? Nou, die had even de tijd nodig om deze slag even te verwerken van mijn gevoel. Ja, ik heb een tikje op de kont van Nick Sibrandi. Ja.
weer haar joggende PC van Nienke Sibrandi. Net zo vol als Imke, die had er 15. Achterin bij Jeanette Winia. Dat is de treddenbal achterin op Jeanette Winia. op Jeanette en die het rotten daar. Maar goed, prima. Ja, dat is een goede keert. tactiek. Prima keert. Ja, dat is zeker. Ja. Maar ja, goed, Jeanette haar tactiek is lieke goed, want ze laat er snel een keert van. Weer op Jeanette Winia kiet. Ik ga ze voorin zit. Is dat? Nou, ik vond deze bal achterin, dat is dreigend genoeg, want dan moest alles achterom zetten. Het schouder en als je dan een hele strakke bal voorin krijgt en daar wist hij nou precies op het goede moment achter te krijgen, dan is hij voort. Zijnstra dit keer bij Manon Skeepstra. Die Ja, is onhoud daar 6. lekker bezig. Best uit. Jou die net te makkelijke bal. Want dan is het voor jou Romien en Zijnstra. Ja, het gaat wordt nou langzaam maar zeker volle grutter en als je maar het ik ren, denk ik, oh. Ze krijgen er geen vat op. Nee. Dus Hegel is nou ik. Maar ik denk dat Marit er even bij moet werken. Zo mooi was dat ze nou even niet een goed raadje kennen. Zie ik het zat ik op? Nee, ze keert Nee. naar achteren. Maar ik droeg heen, hè? Ja, Weer. ja. Dus zij is fjouwer. Fjouwer Romien en zij is fjouwer. Ja, het is geen walk-over. Ik kan Nee. nooit sticht Telegraaf Bossa. Trakje zei ik liek, hebben ze jongen leuk. Ja, en zoals fjouwer. Twee Nou, keer zij is volgens fjouwer. mij. Ja. En nog geen één keer kinderen zei, zak. Precies. Ja, dat is precies. zuid wel Ik wat. ben wel punten. Alleen nog de eerste die ben duidelijk in voordeel van Ilse. Dus maar Ilse Tuninga, het wan nou voorin net heel Knapper, geweldig rekkeren. Maar wel een Mooi keertje. eronder. Ja. Oh, keurig. En ik hoorde hier toch Mooi niet eens wel die er nog. Maar dit is toch een komers op size gelijk. Ilse Tuninga. Allemaal ongraag voorin. Size. Is die al liplezen ook? Nee, Gerrit. Oh. Nee, Gerrit gaat 7. Dus hoe is het, zei ik nog even. Ja. Ja, je zoon zei ze, ja, hij gaat wel achter, maar Fjouwer Romien en zij is fjouwer. Al hier in het voordeel van Harpentour, het tour van Manon Skeepstra. En de opslag van Nienke Sibrandi. Belangrijk moment voor zelfs. Kies nou weer omkomen op Zijs League. Of wordt het nou al 5 om 1? Nienke Sibrandi oh, te voorin. mooi. Te mooi. En Vies te ja, mooi, vies te mooi. wat afkans uit. Je shot onkom, je viel onkomen. En hij is te makkelijk van Manon Skeepstra. Die hem Ja. alweer poppen roust. En daarmee is het god wel echt heel grut. 5 om 1. Ja. Dan zo heb ik dat leerd. Op de 4 eerste mag ik al een beetje speculeren in waar de koning in wordt. Oh ja, jeetje. Oh, is er hier ja, toch? Nee, Is het al een keer helemaal, gebeurd? ja, dat is weer. Wie is er nog nooit met waan? Alleen nog maar winnen? Nou, ja, nou, op dit moment in de partij net. Maar aanst wel als je Ja. hem 10 in winnen. Als ik het nou deze partij beschouw, dan zoekt men om. En dan Scheepstraat achterin. Ja, ja. Is wat verhaal van zelfs ook wel mooi. Ja, net dat je dat beïnvloeden had als je in de kenniscommissie zit. Maar nou, we hebben Manon een keer terug in de poppen, maar kan nog wel aardig gedetoneerd worden. Mooi, mooi, mooi. Oei. Oh, liet er nog even onder de vlot terug. Ilse. Ilse even lul, hoe dat hij toch nog Even trok wil ik liet. dat er Ja, nog, op scherp blijven. Ja, Dat tekent de winnaar. ja. 4 om hier voorsteen en toch zag er wijze dat een bal nog 2 meter langer trok liet. Ja. Omdat hij net goed keert Vuur wordt. spatten gaan even nu tegen mij. Zo zei het net weer kennen, Ilse Tuninga. Ik wil fout lezen in deze finale.
Oh, absoluut. Maar mijn non liep goed. Ja. En dan zie je toch vaak dat de dubbele functie dat die dan een terugslag houdt. Maar goed, ik heb net heel goed zien wat er de rest van de dag gebeurd is, hè? Oh, Sjeemke slaat op. Ja, ze matten wat. Ja, vind ik let. Let in de partij dat het nog omgeet. Tje, Nienke die voor het boel even om. Zij dus van de opslag A, Marit Zijnstra. Ja, En even de wisseling op de opslag in elk geval. De perk door hetzelfde. nou, ik dat zo net in je schoen, want Nienke ken lieke goed in het perk. Maar goed, dat... Dat had ze het verliezen. Ik wil dingen. ja, dus ook Zo alles sterk nog wisselen. wisselen. Het kan, maar dat vind ik nou heel let in de partij. Helemaal 4 van mij en achter. Als het echt iets was, dan moest ik altijd weer even wennen aan een extra functie. Ja, en dan kiest hij niks meer permitteren op 4 van mij. Ja, dus toch het dan bijvoorbeeld op 3 meer. Ja, Maar goed, 4. van de andere kant is dat heel makkelijk zitten. Ja, maar daar zitten we nou voor, Rafke. Ja, maar ik weet de andere kant van het verhaal. Hè. 4 van mij en een Lietse best op, Kids. best op. Daar kan Marit het nog wel eens moeilijk mee hebben. Want die komt ik weer weer om. En nog een keer. Ja, Ja, trekt voorbij. Oh, dit is mooi. En dat wordt Marit Witte ik. Ja, Zit nog en net terecht, geweldig in ja. de partij, maar dit is er vrij. nou, zo zit ik net heel slecht in de partij, vind ik. Ja, maar ze had even een paar vervelende slagen gewoon. En daar had ze gewoon nog even, van mijn gevoel, nog even last van. En dan is dit belangrijk. Keerts bij de stuit. En dat is wel wat mooi zijn dit keer. Nou de opslag van Ilse Tuninga. Misschien 2 in het eerst achter. Het wel rekken, maar Nee. misschien wel wat meer die zitten. Of Ja, het liep het van al je dat het een beetje een rug onbal is, maar dat kan van al achter het perk en zeker van Marit wel heel oors wezen, hè? Maar het is dus, twakliek. twakliek. Vier van mij voor het parcours van Ilse Tuninga. En dit parcours dus, parcours in het rit, dik achter. Het kan het laatste eerst wezen. Het is de bal achterin bij maar Bewust Imke verkeerd. en- Pak hem. Nee, Oh nee, ze let hem Rob. binnen. Jeetje. net goed genoeg rekken terug de achterin in dit geval Imke van der Leest. En uiteindelijk weer waarom in het perk. Dus, die begint nou ook wel te vielen dat zij misschien wel haar laatste eerst begonnen is. Dus Want ze zul je neemt de net volgens afski. mij een hele mooie keerts van lezen. Maar Ja, 3 keer woen ze de PC Imke van der Leest. 15 keer, die is al mooi. Joert neemt ze dus afski van de vrouwelijke PC. En uiteindelijk ik van het Keertsen. Ilse Tuninga. Voorin. nee. Nee. Hup, En Kweert, denk ik, oei, ja. Oei. Raar slagje. Maar is dus maar wat Fjouwgelijk. helpers dat Imke. Ja. 4 van mij in Fjouwgelijk. Dit bent jure slagen. Als de richting Weens is. Maar goed, dat is eigenlijk oors in gedachten gewoon, hè. Vraag maar de van de meesten, denk ik. Fjouwgelijk. Bal achterin bij Imke van der Leest. Zus, En is dit- werft oei, net. Nee, oeh, kijk net. Marit. Oh, ja, nee. Dan is Nee. hij. Hij wordt rekken terug de stuit. Prop. De prop bedoel ik, ja. En dat Prop betekent en hij rolt er weer uit. Dit is een raar slagje zijn het laatst. dat hij waarom dat het een Prop zit oer de voorlijnen, dus de bal die zit. juist. Ja. Dus zit de parcours van Nienke Sibrandi op de D. Het is 4 voor mij in 6 fjouwer. Wij hoopten op een mooie spannende finale. Het is echt net zo dat ze helemaal fotvagen worden, maar Nee. de cijfers binnen wel hut. Het is 4 voor mij in 6 fjouwer.
Dus krijgen ze minimaal 2 kansen nou om de partij dien te maken. Ja. En één keer die had nog 2 kansen om er nog 4-2 van te maken. Dus in Ilse Tuninga, de verzorger dat zij voor de 4e keer wint. Jeanette Winia voor de 3e keer, Manon Skeepstra voor de 5e keer. Ilse Tuninga achterin bij, maar het zijn strijd in het tweeën. En daar is de overwinning, dat is ik al. Van het parcours van Ilse Tuninga, Jeanette Winia en Manon Skeepstra. Ze winnen. Medelijden met Hoorn. Maar gemak van het parcours van Nienke Sibrandi, Imke van der Leest en Marit Seinstra. En dus geen overwinning. De eerste PC van Nienke Sibrandi en Marit Seinstra. En Imke van der Leest neemt de afski van de PC. En deze vrouwen, ze wonnen al het vaakst dit seizoen. En zo leert het van ik in de finale, Sjen. Imke die helemaal kort op veld. Ja, daar waar je zelfs graag joggen naar de Blitzkips is hier ik. Ben ik de trend, of in elk geval de teleurstelling. Ja, maar het zijn er zoals ik toch hebben van ja, ik ben er dichtbij. En dat slag het krijg net. Nee. Dus. Zo heb ik een parcours in Oerenhoorn die er echt maar af heeft. Ik op binnen Sievers nog, ben het net hele duidelijke eerst. Of hele, er is net een size niks bij geweest in de eerst. Nee. Maar ja, ze hadden geen mijlijn met Hoorn. Terechte winnaars. Terug de winnaars en we houden het op de Kenien Manon Skeepstra. Op basis van deze finale vond ik Ilse en Manon, het gaat er dan om wie dan het meeste onderdeel in de winst heeft van de Kenische commissie. En ik denk dat Jiri Manon haar dubbele functie de terugslag houdt. Dus dat denk ik. Dan brouwen we er een einde aan bij deze dag. Wij gaan op naar de interviews. Die kun je letter bij u op de website waarom op Friesland.nl en bij u op de app. De interviews maar vanzelfs de koningin. Wij zorgen haast waar dat wordt. En ik maak de verliezers van deze finale. Afke, bedankt. Ja, graag gedaan. Vond je het leuk? Ja. Heel wat doos. Ja, Okay. Ja, hier ben ik ook wel weer. Stel dat dan ik nog leuk genoeg voor staan. Ik denk het wel. Ja, ik denk het wel. Ja. Mensen bedankt voor het luisteren en tot de volgende keer.